Swart langs me is een nieuwe Frieske rockopera die het vreed uit 2 weken in première gaat in Theater Romein in Ljouwert. Het vertelt het verhaal van een jonge jongen, hij is zanger in een rockband, die het in een vlaag van woede zijn vriendinnen deerslacht. In 2003 is Frankrijk te Leeds, wat dit echt gebeurt, want het betreft ik nog een hele bekende actrice. Bart Kingma rekken fascineert door de geschiedenis en schreeuwt op basis van dit verhaal Swart langs me. Douwe Talma maakt een afspraak. Du chanteur du groupe Noir Désir, Bertrand Cantat. Frankrijk zit in de simmer van 2003 op kop. Noir Désir frontman Bertrand Cantat had zijn vriendin in een ruzie deerslijn. Die vriendin is likbos Marie Trintignant en dat is een bekende Franse actrice. De passer springt de boppen op. Chanteur du groupe Noir Désir, amant de Marie Trintignant. In Nederland wie dit doet geen grut nice, maar luidt wel de aandacht van schreeuwen Bart Kingma. Bekend van Biggelix het Cohen in het Friesk project. Het is zo'n intens, heftig, fascinerend verhaal. Ja, ik dat wil gewoon vertellen. Hij wie een soort boegbeeld van de linkse jongere generatie in Frankrijk, maar hele hege idealen. Hij wie een absoluut sekssymbool in Frankrijk. Maar goed, oké, een boeiend verhaal en de rockopera maatje, dat is dan wel weer een stap verder. Ja, nou, ja. Ja, dat weet ik net. Op een of andere manier ga ik soms, als je heel erg boeit wordt toch iets, dan word je daar wat mee dwan. Dus ik denk, ja, dan word ik wat dwan met die muziek van Noir Désir. En via die muziek dat verhaal vertellen. Die muziek past ik heel mooi bij het verhaal. Die intensiteit en die pieken en dalen, maar zit ik heel mooi in die muziek. Dus dan is de gedachte om een soort muzikale voorstelling te maken is net onlogisch. En als ik eens mensen die dat mooie maatje willen, dan kom ik bij Marius. Wat we doen is ook de muziek van Noir Désir beluisteren. Een selectie van nummers die wij vinden dat posten binnen. Zowel de tekst kan er bepalend in wezen of toch de muziek. Maar om die verhouding muziek-theater goed deel te zetten en dat het of even heel timide is of even heel heftig en op de goede momenten, dat is echt een grote uitdaging. Maar ik heb één nummer, dat vind ik echt heel bepalend, dat is Sirene Bush. Even op het groot scherm zetten. En er zit een dreiging in en ik denk, ja, dat is het intro, maar die dreiging die blilt, dat is het nummer gewoon. En dat is, ik denk, wanneer gaat hij los, dat hoopt eigenlijk, maar dat gebeurt net. Ja, maar dit is wel zo'n nummer, ja, de kist het, even zien, waar zit hij? De kist het heel mooi spelen. Zo is het een hele klassieke uitvoering maar uit te kennen. Maar hij stiert meer als je. Zucht naar mijn hand. Ik heb het als kreun. Zelfs de zee. Ik kan je vertellen. Waarom Marius? Omdat Marius in zijn manier van zingen en spelen en omgaan met muziek echt diezelfde, ik haat het woord, maar diezelfde puurheid had. Van het is al je net perfect of het mag heel mooi wijzen of zo, maar er zit een soort van naturelheid in dat het komt oer als hij zingt. Als hij zingt dan gaat het bam door die hennen en eigenlijk gaat het in die zit. Een burgerinitiatief dwingt de Raad van Leeuwarden om er opnieuw over te vergaderen.
Moet wel, bij GP-TV. GP-TV het vieren. Een mooie reboelje waar ik vroeger in zie het, hebben we begin 90 toeren wij die nog iets toerken door Frankrijk. En dat we opvallend dat heel vaak naar je optreden kwamen. Mensen praten over uw muziek en dan kwam Kim naar de sier en dan haalden cd's uit de auto. En dat moest dus even duidelijk maken dat zij in Frankrijk zo'n band hielden. En dat gebeurde keer op keer, maar hebben we nooit echt met hun op het podium staan. Mag jij op een gegeven moment na jouw rondje mag jij gewoon ophouden? Dan gaat Marco door, die neemt het over, dan komt Mirjam erbij. Op het moment dat Mirjam het over heeft, mag Marco na een rondje ophouden. Weten we dat allemaal? Eigenlijk neem je het van elkaar over, maar maak je rondje wel af. En dat jou ook gewoon. Ik zei, zou ik het haar, die sfeer zie ik en dat wil ik. En vervolgens ging zij ermee ook en zetten zij dat om in muziek. Ja, ik ben geen muzikant, dus ik vind het waanzinnig knap dat ze dat kennen. Maar dat is het samenspel tussen ons. En dat erin is heel goed. 2 rondjes zijn of 3. Oké. Bij Zwart Langs Me vertelt de band met de muziek het verhaal. Een band die bestaat uit de verste begeleidingsmuzikanten van Maaiers, omvuld met een toetsenist, violiste en Mirjam Timmer. Acteur René van der Laan is de verteller die de stikken om elkaar praat. Het absolute verboen. Te jaren gek wijzen op je eigen planeet. Soepen, broeken, vrijen, ruzie, flippen. Alle doren dochten het daar. 3 jaar lang had Bart Kingma al dwaande west met de tarriedings voor deze rockopera. Bijzonder is dat het stuk in principe maar 1 keer opgevierd wordt. Maar waarom? En wat nou als aanst het stuk heel succesvol is? Dank je, nog een keer spelen. Tuurlijk. Misschien nog wel een keer, dat weet ik net. Maar ja, dat is misschien wat flauw, want het is net omdat ik het net zezen wil, of zo, dat gaat er net om. Maar het is echt zo, we willen heel bewust 1 miljoen, bam, alles erin. Ziel en zaligheid. En geen zwaar oor die daar daarna. Daar gaat het om. Het gaat om die 1 miljoen, 29 juni in Romein. Daar gaat de groen beven. En wat er daarna gebeurt, zien we dan wel. Dat zien we echt wel. Misschien wel niks. Is er niks aan de hand. Misschien komt er wel een vervolg. Leuk. Het gaat om die 1 miljoen, 29 juni.